Vol spanning wacht je de squalband op de nijste onweest van haar squalplein. De 10 ton weeg in de balstien komt helemaal uit Eerst-Duitsland en wordt met een grote kraan het squalplein optild. Ik dacht ook als hij groter zou worden. Oh, hij valt wat aan, hij is te liet. Ja, mijn juf zei als hij 2 meter hoog zou worden. En zit ze straks ook even op? Jawel, ik denk het wel als het maai. En dat is vooral de bedoeling, dat banden maar zien allen opklauteren. En dit is nog maar het begin. Het squalplein wordt op het stuit helemaal omtoveren naar een waterstuur met natuurlijke materialen. Stapkeien, stapstammen, evenwichtsbalken. We krijgen straks aan de overkant hebben we al een landmark staan. Daar komen nog balanceertouwen en slingertouwen tussen. En daar is een grote lijn wat hier al je komt. En nog een verstopbosje, Erik. Ja, en daarachter komt nog een verstopbosje en we lezen hier nog een moestuin. Waar ik nog zelf de groente kweken kennen voor onszelf. Dus waarom naar de natuur? Daar gaan we heen. Het is de bedoeling dat de band gewoon uit hunzelf creatief dus zelf bedenken wat voor spul dat zal je bedenken kennen om te watchen. En al het voorkoren, zoals een wipwap, daar ben ze samen op uitzoeken. En je kan ze zelf maar losgaan en kan ze zelf bedenken wat zal je voor spultjes dwang kennen. Nou kijk, nu hebben we veel meer om te spelen en zo. En anders doen we altijd een ticketje. Nou, het is wat natuurlijker en schommels zijn hier ook al. Ik vind het wel leuk, want niet heel veel schoolpleinen hebben dit. Dus het is wat minder saai. Ja, nieuwer. Watersplak en tuinontwerper Donkergroen krijgt hield iets vaker opdracht voor de onlis van een natuurlijk watersplak. Het is echt een trend aan het worden. De opknapbeurt in Wurden mat na de simmer kleerwijzen.